Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Meneer Iwan Zunder van de 2030 Caribbean Hub Foundation. Op de universiteit komt een Green Week. Dat is een interessante week. Maar wat dat precies inhoudt wil ik graag met u bespreken. Maar voordat we daar aan toe gaan, wat is die 2030 Caribbean Hub Foundation? Ja, nou, leuke vraag. De 2030 Hub Caribbean Foundation is dus een aparte organisatie die we 3 jaar geleden hebben opgezet. Om te draaien een duurzaamheidsprogramma in samenwerking met de universiteit. De universiteit samen dus ook met bedrijven, dus bedrijven uit Curaçao zoals Toebase, toen de tijd was het RDK, MCB, CPA, om die te benaderen voor opdrachten voor studenten om aan de slag te gaan met duurzaamheid. Op een heel concrete manier. Om het concreet te maken. Want het is een prachtig woord en elk bedrijf zegt natuurlijk dat ze graag duurzaamheid willen, maar hoe doe je dat precies? Ja, nou, dus we hebben dat vormgegeven inderdaad dus vanuit de hub om echt een entiteit te creëren, om dat te professionaliseren. En voor de studenten ging het erom om hun eigenlijk te ondersteunen in wat we noemen green skills. Dus eigenlijk skills als het gaat om samenwerken, op onderzoek, op netwerken gericht op duurzaamheid. En dat deden we door echt concrete opdrachten te bespreken met die bedrijven en studenten een programma en een traject aan te bieden dat ze dat gingen onderzoeken. Dat ze gingen vallen en gingen opstaan en op een gegeven moment moesten ze hun bevindingen dus ook presenteren. Dat gebeurt tijdens de Sustainable Awards. Dat is jaarlijks terugkerend. Waarbij ze dus in front of a live jury en bedrijfsleven en mensen uit het publiek dat allemaal moeten presenteren. Deze Green Week is voor de studenten interessant, maar ook voor de rest van Curaçao. Ik zou denken van wel. Dus als je het hebt over de keynote die dit allemaal gaat doen, dus Jan Rotmans. Hij is overigens deel van een programma, omdat we het lokale geluid heel erg belangrijk vinden. Zijn verhaal combineren met wat we zelf allemaal hier doen. En we doen zoveel. Maar deze man zit in boardrooms wereldwijd, niet alleen in Nederland, maar ook daarbuiten. Grote bedrijven, ING, Shell. Dus het is denk ik heel bijzonder dat we hem hebben kunnen verleiden om hier naartoe te komen. En we merken ook dat hij heel enthousiast is van ik wil kijken hoe ik kan bijdragen in wat er eigenlijk ook allemaal gebeurt. En hoe wat er nu al gebeurt kan worden versterkt. Dat is een soort van katalysator. En wat hoopt u dat deze Green Week en het bezoek van Rotmans teweeg brengt? Dat is een diepe vraag, Oscar. Uiteindelijk gaat het om verandering. En verandering komt wel. Alleen, we zijn begonnen eigenlijk grassroots, van de basis uit. Wat mevrouw Van Rijn ook al zei, de young generation. Maar voor werkelijke verandering moet je ook kunnen connecten met de top. En top kan zijn politiek. Nou, de overheid volgt altijd. Dus als je het hebt over echte verandering, dan gaat het om de changemakers, de mensen met decision-making power. En dat is vooral ook in het bedrijfsleven. Dus ik denk dat met Rotmans brengen we wel iemand van een dusdanig kaliber hier naar Curaçao, dat we die connectie kunnen maken. Dus we doen ook een sessie in de centrale bank, gericht op duurzaam investeren. En hoe gaan we om met onze pensioenen voor de toekomst? We doen ook een masterclass waarbij we, en dat is best wel uniek, op het thema duurzaamheid met professor Rotmans eigenlijk de top uit de ambtelijke organisatie en de top uit het bedrijfsleven samenbrengen. Goed zo. Dat is denk ik heel bijzonder. En dat moet toch zeker wat teweeg brengen? Let's see, we moeten het allemaal zelf doen.